zo'n rap opgenomen bij Emma. En zij heeft het dan online geplaatst en hij heeft ik weet niet hoeveel likes en shares. Maar mama, ze kunnen zo'n plezier maken, hè. En ze hebben precies nooit zorgen. Jamil heeft mij gekust. Dus. Oh my god! Nee, mama, Jamil gekust! Maar hoe zit dat nu eigenlijk tussen jullie twee? Ja, zijn jullie nu een koppel of niet? Ja. Ze via Camille? Dat zou toch niet waar zijn, hè? Dat is toch niet normaal, hè? Dat zij is niet in zijn gewone doel. Eerst David, nu Camille. Kijk. Ja. Maar ik heb gebeld naar de dierenarts. Hè? En die gaat morgen vroeg zeker langskomen. Ah, maar kan die niet vandaag komen? Ja, nee, dat gaat niet, hè, Antoinette. Het is ook zondagavond voor hem, hè. Daarbij, hij zegt ook dat is dezelfde ziekte als dat Davidje had. Hè? Ja, die besmetten elkaar natuurlijk, want ze zitten in het kooi, in dezelfde kooitje. Dus voor hem... Gaat dat juist dezelfde medicatie zijn? Dat is een fysische cirkel. Fysische cirkel? Ja. Dan zijn elkaar zo besproken. Ah ja, dan eerst de ene aan de andere en dan de andere aan de ene. En zo. Ik denk dat ik weet wat je bedoelt, maar het is een vicieuze cirkel. Vicieuze cirkel, ja. Het is het, ja. Ik denk dat ze nu beter een beetje meer rust laten. Want moesten ze over mijn kooi ook zo liggen snotteren, dan zou ik ook er echt niet goed van worden, hè, Antoinette. Dus laten we ze nu toch een beetje rusten, denk ik. Weet je wat dat is, Bernadette? Die komen uit een asiel. En je weet nooit niet wat voor een vieze ziekte dat ze daar hebben opgedaan. Kom, dat is niet zeker. Nee. Uit een asiel? Ik wist niet dat die uit een asiel kwamen. Ja. Een meisje had de cavia's gekregen voor haar kerst. Maar die cavia's hadden meer zorgen nodig dan die mensen dachten. En die hebben ze dan gedumpt in het asiel. Dus ik zou zeggen, Robin, bezint eer je begint, want je ziet, hè. Ja, weg. Straks zitten we hier nog mee in dubbele begrafenis. Dat moet ook niet zeggen, Antoinette. Emma, gaan we straks terug samen naar het school? Samen. Jij ziet zitten. Maar heb ik iets gemist of zo? Zeg, meisje, het is nog maar amper half acht. Heb je nu al ruzie te maken, of wat? Ja, maar dat komt gewoon omdat ik heb gezegd tegen jullie dat ze mij Jamil heeft gekust. Louise, je moet nu echt je mond gaan houden, oké? Okay? Trouwens, over dat ruzie maken moeten jullie niet spreken, hè? Emma. Maar is het waar dat je gekust hebt? Dat is wel speciaal, hè, zo'n eerste kus. Wanneer hebben jullie eigenlijk voor het eerst gekust? Ja, want dat is toch speciaal? Goed. Ik moet door. Succes op school. Succes met die toets. Thanks. Okay. Vanavond, hè. Wat was nu heel dat gedoe met die cavia's eigenlijk? Ja, ze zijn eigenlijk niet meer zo kerngezond als ervoor. Dat kan ik zeggen. Maar hoezo dan? Ja, zelf weet ik ook nog niet wat de termijn scheelt. Maar vandaag komt de dierenarts. Dus wachten op het verdict.
Nee, ik hoop dat het in orde komt. Hey. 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 Zeg, hebben jullie Jamil al gezien? Nee, maar het is toch nog geen tijd, allee. Nee, maar hij heeft ook al vanmorgen niet op mijn sms geantwoord of zo. Nu wel onder de sloef. Zeg. Dat is Jamil. Jamil. Ah, hé. Hey. Hey. Hey, man. Dat is goed? Ja. Ça va? Zo happy? Ja. Echt? Beetje. Waarschijnlijk klaar om zijn handtekeningen uit te delen. Ik heb er echt niet over. Ik heb echt niet kunnen slapen, jongen. In plaats van schapen te tellen, heb ik likes te tellen, vriend. 1000, 2000, 3000. Overdrijven. Weet je wat pas overdreven? Die van Engelse niet. Echt, ik word er helemaal krank van. Echt raar. Crazy in de cockpit, hè? Maar ik ga naar Dolles. Misschien kom ik wel fans tegen. Zal ik eens, hè? Doei. Zeg, Emma. Zou je tegen je opa nog een keer sorry willen zeggen van vorige week? Maar moet je daar toch geen sorry voor zeggen? Allee, we zijn al lang blij dat er niets met je is en dat je goed bent. Allee, het gaat toch? Ja, ja, tuurlijk. Ik had het toen gewoon even moeilijk. En met dat Jessen er niet is, is het nog extra moeilijk. Ja, maar we zijn er voor je. Ja, echt altijd. Allee, Jamil misschien niet. Maar als hij het te druk heeft met zijn fans, maar wij wel. Ja. Dank u. Allee, kom. Ja. How begin this wild, wild world? 'Cause in your warmth I forget how cold it can be. And in your heat I feel how cold it can get. Overal om me heen wijzen naar een ander als ze vluchten voor een probleem. De tijd dat ik veranderen moest, is al lang al. En zo gaat dat een beetje, man. Zeg, Jamil, we zitten hier, hè? Zeg? Ah, hey. Zeg, zijn we anders dan een vriendje? Of wat? Ik wil hier echt weg. Nee. Oké. Okay. Luister, ik dacht zo van, ja, om te rippen, zo van... Zeg, voor als je ons nog moest kennen, we zitten aan het pleintje. Ja, ja. Dus, hè? Verdeeldheid is overal om me heen. Plots was het gewoon helemaal anders. Voel ik me super slecht. Is dat me iets? Ja. En wat er allemaal is gebeurd met Bart. En toen ik dan hoorde dat die moeder van Jesse echt geen toffe is, dat ging gewoon niet meer. Mijn vrienden bleven zich amuseren. Wat ging er allemaal in jou om? Kan je dat beschrijven? Ik was plots zo. Ik voelde mij alleen en het ging niet. Het was gewoon allemaal zo raar. Wat vind je raar? Dit. Daar. Alles is gewoon raar. Het leven. Wat doen wij er eigenlijk? Robin, ik wil je even zeggen dat jij niet de enige bent die met zo'n gevoelens zit. Ik zie heel veel gasten van jouw leeftijd. Ik hoor heel veel dergelijke verhalen. Dus dat is zeker iets waarin dat je al niet alleen in bent. Echt? Echt, ja. Maar vertel maar verder. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try. Fix. Allee, kom aan, die antwoordt echt niet, hè? Eén keer in de gazette en is hij me al niet meer staan. Moet hij dat niet zo aantrekken? Echt, dat is gewoon tijdelijk. Dat is nu omdat hij keiveel aandacht krijgt en zo, maar.
Binnen een week is dat weg. Allee, dan is er weer iets nieuws in de gazet. En dan is dat helemaal weg. Maar ja, ik weet niet hoor, maar gisteren was het nog zo van en maar dit en maar dat en koppel dit, koppel dat. En nu deze, dat is toch niet normaal? En dat is gewoon tijdelijk. En ik krijg ook zo ineens keiveel meer aandacht van de meisjes. Ik zag daarnet, hè, zag ik die Hanne zo al in dat groepje staan bij hem. Maar echt, hij heeft hem nooit af kunnen. Hè. En nu ineens is ze van... Beetje jaloers. Nee. Klein beetje meer. Allee, kom. We zijn nog niet weg. Ik weet gewoon niet wat ik ervan van denk. Kom. Ja. Maar Jamil dan? Ik had het verkeken. Hij heeft hem gestuurd. We gaan vanavond bellen. Niet werken, hè? Nee. Maar dat is goed, hè? What up? Hey. What up, what up? Joe, is dat cool? Kijk hoe, ik heb 3000 likes of zo. En ik weet niet hoeveel shares. Maar dat is super. De tijd is overal om me heen. We wijzen naar een ander als we vluchten voor een probleem. De tijd dat ik veranderen moest, is al lang al geweest. En de... Jo. Uw papa heeft net gevraagd hoe dat met op school is. Niet meer. Zoals altijd, eigenlijk, op school, dacht ik. Oh, Emile, als die rap in school in de weg staat, dan is het rap gedaan, maat. Maar ik heb ook rap gedaan, snap je? Ja, rap gedaan. Maar even normaal. Dus... Maar luister, hè. Ik heb zo blijkbaar kunnen keiveel geld mee verdienen, hè, met dat rappen. Zo elke view was, ik weet niet, elke view een paar cent of zo, maar met 1000 views kon zo'n euro verdienen. Ja. En wie zijn nou 10 rappers over heel de wereld die daar goed geld mee verdienen? School, dat is het belangrijkste. Maar ik was zo van plan om zo'n clip te maken zo, en dan keiveel flappen verdienen en dan school skippen. Schno? Luister maar heel goed, hè. Ik wil dat nooit meer horen, hè, van dat school gedaan. Ik meen dat, hè. Smij. Onze families hebben keihard gewerkt, hè, zodat wij konden gaan studeren, hè. Jamil? School. En anders is het meteen gedaan met die rap. Ja, gedaan. Echt. Zeg, als Jamil straks komt, wil ik wel dat je weggaat, hè. Waarom? Ga je kussen misschien? It's your boy Jamil. It's your boy Jamil. Oh. It's your boy Jamil. Papa. Ja, maar gedraag u dan niet als een klein kind. Informeer u te goed en dan pas. Ik vertrouw dan niet echt, al dat soort dingen. Je verandert ook wel rap van gedachten, mama. Serieus? Dat is een grote kans, hè. Nee. Ik ben echt blij voor u.